Thomas. Hey. Nou, dus hier werk je? Ja, Fiddler on the Roof. Wauw. Ja. Speel je? Nou, spelen. Dus ik sta achteraan. En niet eens op het podium, ik sta achter in de zaal. Te kijken of mensen geen foto's nemen. Maar soms is er eentje ziek en dan mag ik pinda's verkopen en ijs. Dus dat is dan eigenlijk een dubbelbaan. Zeg maar. Zo En gaat is dat leuk? Ja, dus, je moet onderaan beginnen hè, hier. Dus long way to the top if you want a musical. Nou heb ik misschien wel iets leuks. Want we gaan Fiddler on the Roof doen in Nederland. En als je nou gewoon meekomt naar Nederland, dan kun je gewoon echt Tefje spelen. Oké.